Ik hield het eens wel protesteren we ons in de Wien. Maar helaas, ik wist net hoe ik het formulier invullen moest. Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal. Je het op een Snitsermar dat we sa in spanning zitten voor die finale dag. Maar het koe net. Er wie geen Wien. We hier een vleertuigje in de loft en die liet het heel mooi zien. Dat de Snitsermar er als een spiegel bij lag. En fietjes, scootjes hielendal stil op die mar. Der koe net zield worden. En dus is de jouwer kampioen. Op 12e winnen ze van Langwaar. En dat betekent dat we 2 skippers aan tafel zitten hebben. Dat is de kampioen, Dirk-Jan Rijenga van de Jouwer en de nummer 2, Johannes Meter van Langwaar. En Sippie Tegelaar, zij zit ik bij mij aan tafel. En dat publiek, dat wie hem al machtig kwam. Maar dat kregen uiteindelijk alleen nog maar een hele mooie armada. Maar ze winnen er wel. En binnen jij nog scootje bent? Yeah! De beelden van onder de wedstrijd die het uiteindelijk net kwam. Sippie, hoe spietig is dat? Ja, het is spietig en ja, voor u is het spietig, maar ik denk voor de skippers, hè, die 0,2 punt, ja, daar word je zelfs verstreden om nog dat te winnen. Maar ja, beide die hebben een crack sign van, ja jongens, maar het koe gewoon helemaal net. En het koe ik net. Hoe vaak is dit gebeurd? Wist u dat zo? Nou, hier gebeurt het wel vaker dat de finale net teruggaat. En dat is wel schande. Alleen nog, ja, daar kun je helemaal niks aan doen. We hebben te volle wien deze week en nou wie het gewoon oer. Ja, ik meen in 2013 dat ik hier een kampioen kwam. Snits, zonder te zien. Maar ja, het plezier bij de jouwer is er net minder om, denk ik. Nee, als just van hoe blied ze wie doet ze skaten en dat de wedstrijd helemaal net terugging. Nou, dat u feest aan boord. Ja, ik zei het jij er al van, er is nog nooit zij juicht bij het afblazen van de wedstrijd. Ja, precies, zo wie het. Ja. Ja. Maar goed, die dag die begon natuurlijk heel spannend en stil. Wacht je en nog eens wacht je. Geweldig! En dan komt dat schot en dan is hij niet in, hè? Ja, het ging nog vrij snel. De jongens zijn zich heel wat uit een task en ze gaan steen. En toen kwam het al heel snel. Dus ja, dan is het een ontploffing. Ja. Door is de zinnebril uit te zetten. Ja, geen enkel punt. Nee, zo kent ik. Ja, het is allemaal droeg. Goed zo. Voor het eerst in de historie, de oude kampioen. Ja, onvoorstelbaar. Onvoorstelbaar blied ik. Hartstikke mooi. Heerlijk. Nou, dat is schitterend, hè? Ja, dus ik heb het met mij maken, dus het is voor mij helemaal nee. En door zielst al zo lang. Ik zie je nog 29 hier. Volgend jaar heb ik een 40 hier vol. En ik denk, nou, dan wil ik nou maar kampioen een keer. Maar nou is het niet te vroeg. Dit ook komt dus een beetje. Het is wel druk om je zinnen nou. En als je wint, heb je vrienden, is een liedje, geloof ik. En dat is nog een toepassing. En dat pokt.
Dankjewel, dankjewel. Prachtig, prachtig. Oh, wat een werk. Ja, geweldig. Nou, het is een prachtige wedstrijd worden, nou. Nou, wat hebben we genoten hier op de snitsen maar. Eenmaal. Ja, heerlijk. Die beelden van de matadoren van de Frieske Marren, zo nemen we dat dan maar. Nou ja, we moeten toch even feiten en cijfers op een rietje zetten. Dus het eindklassement. De Jouwer, 22,8. Twatziende erachter Langwaar en Dan Grauw met 38,8. Op het vierde plak Akram, wat zijn we het vijfde? Snits, Zegde, Sander Jennewaard. Op het achtste plak vinden we de Lemmer, het Jereveen het negende, Ljouwert, het tiende, de Zuidwesthoeken, elfde, de hele mannen, tolfde, Drachten, tretjen en Huzum eindigt op het 14e plak. En op het eerste plak, Dirk-Jan Rijenga. Leuk hè, om dat weer even te zeggen. Ja, dat is prachtig. Het is maar crackling dat je hem hier voorbij varen. Ja, onvoorstelbaar. Ja. Hoe vervelend moest het dat er net zield worden? Nou, dat zei ik juist al. Ik wil er heel graag versielen, maar het moet dan wel een eerlijke wedstrijd worden. Dat moet gewoon een mooi koeltje staan en eigenlijk gerust een beetje skiften, maar net heel extreem. Maar ja, Joet, wie gewoon helemaal niks. Nee. En dan kwam ik niks. En dan sjos het nou er is niks kwam de hele middag. Ja, dan kan je gewoon het varen. Nee. Ik zei correct in CPI van het is toch wel bizar dat bij het afscheiden van een wedstrijd er juicht wordt. Ja, dat verneemt ik wel een beetje raar. Ja, want hoe zit je dan? Nou, dat is heel onnatuurlijk. Nou goed, wij wisten natuurlijk als de wedstrijd uitgaat, ja, dan is het Safir. Maar we wisten niet, als het trog gaat, dan moeten we de kop vol scherp hebben dat we nog die wedstrijd varen moeten. Dus je zit er tussen een focus en eigenlijk al jubelen. Ja, continu zit je daar tussen inderdaad van wat het wordt het tot en wordt het zus. Ja, toch heel goed proberen je de kop een beetje fris te houden. Ja. Maar goed, je weet natuurlijk als het meer centraaien in, dan dat de kans wel heel erg groot wordt dat het niks wordt. Dat het net trog gaat. Ja. Nee. Hoe wrang is het? Het wat zie je in de punt, Johannes? Nou, het is maar een heel beetje, hè? Het is echt niks. Het is echt niks. Nou ja, wat hij ook zei, ik heel graag versielen wil, maar ja, het zit er niet uit. Nee. We hebben daar, wat hebben we daar, een traaikert iedereen of zo. Toen niet wij in de gaten dat het net terug zal gaan. Dus dan lees je er dan al bij Del een beetje? Ja, eigenlijk wel ja. Ja, we hadden een telefoontje mij hebben, maar die hadden we dus mij en in de Radio Friesland. Disqualificeerd bij deze Baring. Dus kon mooi even de Radio Friesland luisteren. En ja, met wat er gaande weer, die zei niet van ja, tot 4 uur liet hij drogen. Nou, ik zei dat dus echt net. Nee. Dat is om 3 uur maar wel dat hier beslist. natuurlijk een echte leidensweg worden. Nou ja, daar moet je echt wel heel erg zeker wezen dat er 4 komt. En dan is het misschien niet wel die. Maar wij zeggen niet wel dat wie voor die wedstrijd misschien geen kans om een baan uit te lezen. Maar die vraag weer, hoe wrang is het? Wat zie je in de punt? Het is een beetje wrang. Maar eigenlijk is het helemaal net wrang. Want je moet ook een beetje normaal doen. Want iets met 2 maanden lief vregen van wist je dit hier twarren en ik zei van de. Nee. En nou weer twarren. Dus je moet er gewoon een gat in de lucht springen. Ja, en als ik me voorstellen, in 1980 hè? Wie volgens mij de laatste keer dat ze kampioen weer in Langwaard. 1980. Dat is 24 hier. Ja. Ja, dan ben ik een kampioen. 34 hier. 34 hier. 24. Ja. Johannes, de leiders nog in de witse. Nou, krijg net. Nee. Ja, een beetje. Ja. Maar Dirk-Jan, voor hem is het heel dal historisch. Ja. De Jouwer het nog nooit kampioen is. Nee, nog nooit. Nee, dat zie je sinds Jochetje 23 mei volgens mij. Ja. En echt nog nooit kampioen. Ja. Anne is er een paar keer heel dichtbij geweest. Ja. Wij zijn een keer tweede geweest, een keer derde geweest. Ja. Maar ja, dit is echt uniek. Anne Tjerkstra die had het hier op Snits een keer verlengd. Ja.
Van was toen was 6 of 7 punten voor. Ja, en hij was achtste. Ja, en toen verleende het nog van, Ja. van Teken van de Meulen, volgens mij, die toen kampioen werden. Ja. Hoeveel druk viel er opkomen in de rin van die weken dat ze trok reist? Ja, nou ja, aan de ene kant valt wel een beetje mee. We hebben steeds we joggen het per wedstrijd. En dat hebben ik gelukkig heel goed volgehouden. Ik op een lemmer. We wisten dat we 2 wedstrijden varen moesten. We bezegen eerst de maaiwedstrijd en daarna nog een keer de middagswedstrijd. Ja, zij hebben steeds elke wedstrijd besjoen en zij hebben het opgebouwd naar deze dag. En we wisten dat op een lemmer us die day willen zoeken. Daar moesten we gewoon goed varen en zien Ja. dat we de punten pakken voor het klassement. Maar Dirk-Jan, wat voor man bist je heel gespannen dan? Dus de laatste dagen? Nou, ik vind het meer gespannen dan ouder aan een week. Dat wel, maar net extreem meer. Gewoon een gezonde... En dan is krek beter toch? Ja, maar het maakt het je scherper op een of andere manier. Ja. En je weet er meer dingen uit te houden wat net belangrijk is. En je weet er echt te focussen op het feit, nou, het scootje met goed lezen. Alles met goed steen, het zeil met er goed op. Bemanning even fris en fruitig. Even een praatje van tevoren, het staat door het. Ja, en ja, dat helpt al eigenlijk alleen maar mee. Ja. Maar dat historische, dat je hem nog nooit kampioen binnen of de jouwe net. Dat speelt het in je achterhoofd mee. Speelt het in je achterhoofd? Ja, maar toch probeer je dat een beetje eruit te houden. Van de week kwam ik al de telefoontjes af van, ja, stel je voor dat het zo is. Wat voor feest moet er dan op je oude komen? Nou, Ja, dat weten ze helemaal niet. Nee, dat weten ze net. Nee, de leidt een draaiboek van Jochetje en Jochen 80. Nou, dat wie dan in het hier het anders uit zielde. Ja, er zit zo'n laag stof op. Dat moest er ook helemaal worden. Maar ik zei, daar wil ik helemaal niks mee te maken. Nee. Nou, achter zet die telefoontjes die in. En ik zei, ik wil ik dat weten, dat dorst maar. En als Ja. het telefoontje komt, dan is het maar fut. Ja. Ik wil alleen nog maar met het zielen Ja. Hebben ze met je nog contact aan op Langwaar? Zei van, nou ja, we weten het net. Voor een eventueel bedoelt voor- kampioenschap. Nee, dat heb ik met het. Nee, die reguleren dat wel. Dat we het gewoon regelen. Ja, die Ja. vregen mij daar naartoe. Ja. Ja, jullie hebben allebei een heel stabiel kampioenschap zield. Ja, super stabiel. Ja. Ja. In een uitzitter op het eigen wetter. Ja. Hoe doe je het, hè? Ja, hoe krijg je het van elkaar? Ja. Waar ziet je hem? Waar heb je hem het op verlen van Dirk-Jan, Tinkst? Het is Ja, wat maar ja. ziende, maar hij is wel verlen, Nou Johannes. ja, ik denk dat het nou ja, omdat de Joert ouderlast is, hebben we het juist verlend, denk ik. Nou, bij de eerste wedstrijd. Ja, Nee, nu toen juist is het wel, wij winnen krek in je plakje ja. van je hem 2 wedstrijden. En zat tegen die er bij Dat elkaar. die, Ja. als dat dan gebeurt, wie dan heen wijst wel. Ja, juist er wie natuurlijk wel fantastisch. Ze zien nog een touw bij elkaar. Die beide wedstrijden. Ja, goed, de komst nog naar dat derde plak daar. Wij winnen Ja. middags ik goed voor. En toen zei waar is het al lang waar? Ja, die zit weer achter ons. Ik denk, Elke keer shit, weer, hè? ja, die zit er weer achter ons. Ja, echt. En wie maar geen gat te slaan. Nou ja, Ik en moet dat wie, zeggen, dat wie natuurlijk. Ik zei, je bent zo stabiel ziel beide. Dat wie ik uniek, ja. Echt heel bijzonder. Ja. Heel bijzonder. Ja, want ik vond persoonlijk juist de mooiste dag wat dat betreft. Ja, Omdat wie een hele daar drege zie je dag, die ja. spanning. Dat mat bij je Mixa West, of nee? Ja, wat ik zeg, wie een hele dregendij, 2 wedstrijden op een dij. En vooral mijn Savalawien, wie kracht 4, zeg maar gemiddeld. Ja, en dan weet je dat je goed varen moet, omdat ik weet dat de voorspelling voor jou, het qua waar, ik toch wel heel erg, Ja, qua wien heel net erg min wist is. je, Nee. ja. Dus ja, dan bouwt dat zich wel op, ja. Ja, en hoe dan heeft die eerste wedstrijd maans aan, eindigste achter hem. En dan die middagswedstrijd, hoe kiest er dan in je handen? Want de wist eigenlijk, van ik mat eigenlijk voor hem eindigen. Ja, maar zeg ik net die wedstrijd Nee? in? Nee. Elke wedstrijd hebben we gewoon apart pakt en gewoon ons eigen ding die in. We hebben, volgens mij hebben wij elkaar er eigenlijk bij een start ik net een keer getroffen of zo. Net? Nee. Dus we hebben gewoon ons eigen ding die in. We hebben absoluut net gedacht van nou waar is jouw. En dat zullen we dan wel bij de boventon. Ja. En dat we er elke keer samen bij winnen. Ja. Ja, dan doe je toch bij de goede dingen. Ja, dan ben je doe toch je beiden de besten, steeds Ja, maar. blijkbaar, ja. Van het hele, Nou, ik hele veld. denk wel dat wij 14 dagen echt uitmuntend Nou, dat starten. is juist ik aan het klassement. Nou, ik bedoel, Ja, daar er is zit terug verschil. te redden, maar er zit een gatje tussen. Ja, daar zit toch gewoon En dat, een aardig verschil. Wat nou wel grappig is, daar is de adviseur die jij er bij ziet. Of op jou. Ja. Bijnd Kramer. En daar is een adviseur. Ja. Hoe belangrijk zijn die adviseurs? Zeg het maar. Nou ja, voor mij, ik vind ze heel belangrijk, ja. Ik ben echt blij dat hij nice bezit. Wat bezit hij voor die? Nou, hij shut voor mij. Ik zag heel weinig in de wedstrijd. Ja. En hij zei wel wat er boven me luidt en wat er achter me luidt en wat jouwer luidt. En zo nou, dan pakte ik even het helmhout. Zo nou en dan. Zo nou en dan. Nou, wel meerdere keren. Ja? Nou en dan, Ja. hè. Echt? Ja, ik moet regelmatig even zitten van bijnd. Oh ja? Maar dat is logisch.
Ik ken dat. Ik bedoel, in die IFK's dan doe ik mijn Willem mee. En dan zit ik naast Willem en dan heb ik altijd de neiging van, toe nou jongen. Zo, en dan Willem Zwager. Ja, en dan zegt Willemtje mij van, pats, afblijven. Oh ja? Ja? En hoe is dat met Abel en die? Ja, dat klikt supergoed. We hebben al een periode dat scootje hartstikke goed aan de gang. En we misten krek dat liedje een beetje wedstrijd zien erin. En dan hebben we Abel benaderen en die wist eerst net of dat echt woe of net. En op een gegeven moment zei hij, nou, met Thomas aanwijzen. Ja, en dat pakt hartstikke mooi uit. Ik vind het echt geweldig dat er bij ons achterop zit. En het jouwt mij rust. Ik kan me lekker op concentreren op sturen. En er worden dingen aan boord. En Abel is wat lezen van de wedstrijd. Is er Oosterosiel omheen? Ik weet niet of het oors is. Nee, ik ben nog steeds degene die ik vorig jaar weer. Nee, maar ja, misschien oren tactieken, oren... Ja, nou ja, goed. Iedere adviseur heeft zijn eigen ding wat er mij neemt. En, wat heeft hij mijn naam? Nou, een stukje rust aan boord. En hij weet echt de juiste ding te beninnen. In een hele positieve zin. Dus als het even een slug giet, dan pept er de boel op. En het ideeën bij de trim van het scootje. En ideeën bij hoe je een wedstrijd zielen matte. En dat leidt dus wel. Ja. We hebben natuurlijk deze dagen heel tijd door de adviseurs. Sorry, mijn stem is een beetje... Ja, het zei ja, ik heb zo schreeuwt je het. Maar dat vraag je meestal dan. Van, is die adviseur zelfs x-scootjes kippen? Nou, bij die is dat dan zo. Als er natuurlijk bij Willem Zwager achterop zit. Maar dat is bij die adviseur net zo, denk ik. Dat is net een scootjeskipper, toch? Nee, helemaal net. Nee. Nee, het vroeger was mijn arm hield op het scootje, maar het zag wel een scootje-ervaring. Het Abelen net, nee. Dat is wel apart. Dat is apart, ja. En dat is ik wel een beetje moeilijk in de zin, want een scootje reageert oors dan hoor de wedstrijd schippen vanzelf. Maar ja, goed, we ervaren mensen aan boord die wel Abelen wie het remmen zijn van dat ken het met deze. Oh ja? Oh, hij mag ik nog wel eens remmen. Ja, zei van nee, dat doen we net mijn scootje. Nee, Abelen, kan niet. Nee, kan niet. Kan niet. Betekent maar wat oors en dan... Even scherp. Nee, kan niet. Er zit dikke kont achter, zei ze dan. Ja. Nou, hij had er in elk geval goed genoeg verstand van om een goede klik met hij te hebben. Absoluut. En kampioen te worden van 2015. Zullen we even naar de mooie beelden zijn van de Oranje 2 weken? Wat een ontlading is het dan. Dat ontploft gewoon. Ja, het ontploft gewoon. Ja. Johannes zei kreeg van als een peer Annelien om mij vregen hier is van wust wat, dan ik zei nee, dat we net. Als een peer Annelien om die vregen hier een wust kampioen. Wat zei dus toch toen? Nee, daar hiek ik het vertekenen natuurlijk. Ja, maar hier is het toch. Dat hiek ik net geloofd. Nee, ik hier echt het idee van dat we wel met een goede ding bezig zijn. Maar inderdaad, nou, we hebben Abel achterop en dat moet allemaal even klikken. Ik hier meer toch, ik vind sowieso dat we bij de eerste 4 jaar en daar ik wel toch te weinig seizoen. Maar net voor dadelijk het eerste plakje. Nee.
Maar wie is wel van doel om bij de top 3 bijvoorbeeld te eindigen? Ja, zo, ik neem dan de top 4, maar dan bedoel ik de bovenkant van Dat de top bedoel 4. zijn we Ik bedoel net een nummer 4 of dat 4. bedoelst gewoon kampioen. Dat bedoelst, ja. Ja, maar dit is ongekend natuurlijk. Ja. En, Maar dit jaar is dus de business volgens mij nog niet een skipper, hè? Jochende seizoen. Ja. Dus dat kost het echt safvolle jaren om, zeg maar... Nou, mijn eerste jaren zei Douwe Visser van Snit zei een keer, Zielsto eerst maar eens 10 hier. En dan showen we dan wel weer. Of dan praten we dan wel weer. Dat is het heel goed in haar. er is snelle leerling. Ja, ik zit er niet keer voor. Ja. Dat scheelt dan weer. Maar het is ook echt zo. Je moet echt zoveel leren. En je moet in het begin zoveel leergeld betalen. Dat kost het gewoon tijd. Ja. Ja, dat En pakt, toch wist ik nog hartstikke jong. Ja, als je jong begint dan... Ja. Hoe oud wie hem heidt eigenlijk? Doet er kampioen worden? Hij is een jongetje 86 voor het eerst kampioen. En toen weer 36. En hoe oud bist je? 38. Oh, het hier toch van die boom. Inderdaad, ja. Ja. Dat mij. Nee, dat mag. Ja. Hij wie ik super blij. Absoluut, ja, super trots, super blij. En ze volgen je alles van dichtbij. Dat Ja. hartstikke leuk. Ja. Het is, dat gevoel, dat kun je haast net niet lezen, denk ik. Inderdaad. Nee. En toen komt dus ik. En het zat de vlootschouw eigenlijk, neem ik het dan maar. Ja. En al die boordjes en de meesken op de wal. En het volle skip stiet vol. En jongen hebben de tenten en morgen even naar de jouwen. Ja. Maar Dirk-Jan, wat betekent dit nou voor jou persoonlijk, hè? Ik bedoel, als de Tour de France wist, dan wist de Tour de France eens. Dan wist Hij het is daar is binnen. voor altijd. Het geldt net om het geld, het geldt om de eer. Ja, dat dit weet gaat ik. absoluut om de eer. Maar wat betekent het echt voor jou? Ja, wij zijn opgegroeid in het scootjesiel. En het geldt voor Johannes en het En geldt dat voor je in mij. één keer Ik. kampioen En bent, dan droom je als jonge jongen al een keer skipper te worden natuurlijk. Ja. En de volgende droom is, stel je voor dat we een keer eerste worden. Maar Ja. ja, dat dan gebeurt, dat is... Ja. Maar wie het voor jou, ik zei het, dat is het rationeel als benaderd van nou, het lijkt nou wel in de lijn van de verwachtingen. Ik heb al een keer bij die eerste trein zitten, 2 keer al. Nee, Ik zal je een keer bent er kampioen wel op een worden. bepaalde manier mee bezig. Als je de eerste keer als je tweede wordt, dan leert je het op een gegeven moment ik shitten. Nou ja, dat gebeurt je een tweede keer net weer. Want Nee. je weet dat je het een keer meemaakt en dat je op bepaalde dingen letten moet. Ja. Ja, en daar leer je van. En al die dingen waar je van leert, dat neem je mee. En dan uiteindelijk komt het eruit. Ja. Zij is het, ja. Ja. Ja, Johannes, do heeft de zijdes van als de Peer Mannelien vreeg hier is was twadde, dan hier ik zijn van je bin gek. Het is eigenlijk wonderbaarlijk hoe je mij dit nieuwe scootje hier sa in mij din hebben. Wat maakt hij zo goed dit hier? Ik heb geen idee. Ik heb echt geen idee. Nee, we hebben dat scootje, ik geloof 4 weken voor de SKS kregen. Wat ik ook op de radio zei, we hebben de jubileumwedstrijd hebben we voor het eerst Zielendong. En dan gingen we een Turing lang waren, gaffels in grauw en 's morgens alles bij elkaar aan de helle, alles bij elkaar aan de zacht. En we het spul erop zetten en het waaide hut. En we hebben Zielendong en toen werden we in en toen gingen we wassen iets en volgens mij hier de hele groep er wel wat van. Hey, het is toch wel mogelijk om Ja. mij te winnen. Nou ja, en toen ben we de SKS ingegaan. En oefenen hebben we eigenlijk net maar dat ding. Want we hebben alleen nog maar ziel met het naaie tuig om zo vol mogelijk oeren En te viel hebben. je dan het die ongelukkig, Hans? Dat je zag de wedstrijd niet meer? Nee. Oh, Nee, ik ben net zo gauw ongelukkig. nee. Nee, Trijon hebben we met het zeil aan het ziel geweest om daar wat druk in te krijgen. Want als er even met dan moet je wel even wat in ziel hebben. En we hebben grauw weer ziel gegaan en dan werden we tred. En ja, zag ik ook in. En mijn doelstelling die eigenlijk van nou ja, ik hoop dat ik bij de eerste zon zit. Nou ja, in de eerste week denk je van nou, dan kon ik nog eens de eerste 4 vullen. Ja. En toen dacht ik de tweede week van ja, nou wil ik eigenlijk wel podium. En de eerste jong dacht ik nou van nou, ik zou wel kampioen worden. Ja. Nou ja, in de eerste uitzending hier zei dus van dat wil ik. Ik Nou wil ja, wel kampioen worden. ja, dat wie wel mijn doel, ja. Ja. Dus dat heel dichtbij kwam. Nou, het is net vol. Nee. Nee, het scheelt net volle. Ja, Maar mooi Santari, je ding rijden gaan, maak je bos maar nat, zo Ja. is ze. Nou, Ja, ik zie wij het alleen kunnen maar nog denken. wat Wij verwachten. beginnen in april natuurlijk en dan oefen je sowieso in je 2 keer in de week. Hè. En dan denk ik van nou, dan kan ik wel wat later beginnen. Ja, dat zei je. ja. Maar Jim heeft dus feest, hè? Ik vind eigenlijk, ik wil dat ze Ja, in Langwarm had ik een podium. feest. Dan moet ze minimaal een Ja. keer receptie houden. Toch? Als je het Ja. tweede worden. Maar als je daar Nee? geen zorgen om, ja, dat Oh, komt wel Oh, goed. er komt gebeurt wel wel. er komt wel een feestje. Nee, Ja, wacht, dat zie zei je is het. Ja, ja. Sippie, wat is daar eigenlijk in dit kampioenschap hoe het algemeen opvallen? Hè? Nou, dat er geweldig goed zield wordt. En dat kun je wel constateren, omdat er haast een protestenwest hebben. En wat ik heel belangrijk is, er het haast een averij west. Minimaal. Ja, juist. Minimaal. Ja, juist er wat. Ja. Maar
als... Er binnen, oors dan hier wel dat scootjes eruit moesten omdat ze aanvrijden hier. Dat is nou niet voorkomen. Maar we hebben ik net geweldige protestsituaties gewoon. Juist er eventjes weer natuurlijk een raar protestje. Verkeerde datum invult. Nou ja, klaar. Is ook goed. Ja. Maar verder wie het eigenlijk heel goed. En dat vond ik eigenlijk wel heel bijzonder. En wat ik heel bijzonder vind, is dat wat zijn dus zo goed naar voren komen is. Die staan op een 5e plak. Ja. Vind je dat niet heel bijzonder? Ja, vind ik. En die ran, ik hoort. Die ran heel goed. Ja. Dus concurrentie is er wel. Absoluut, ja, er zit nog volle meer aan te komen. Ja. En laat maar komen, dat maakt de competitie alleen wel leuker. Ja. Alles is oors. Liek het wel, zei de Stoïc. Alles is anders. Zei ik dat? Ja, voor op het dek. Waar reden we het dan over? Nou, ik hoe het kampioenschap. Hij is Nou, nog ik bedoel even- eigenlijk, nou zei ik bedoel eigenlijk de winnaars, die binnen nou wat Ja. voorzorgen. Alles is Ja, oors. ja. Het Als het hele tussen een rijtje klassement zit van, fietsen ja, over de kop. De binnenscootjes bij, die verwachten er net. Nee. En dat is dit hier. Nee, je verwacht je dat het Jereveen, dat Lemmer, dat Jennewoord, Snits, dat die mooi voorin zitten. Nou, daar zitten ze net meer. Ja. Dus de Ja, jongere dat skippers die voelt mij komen wel op naar voren. dat toch in één keer voortzakken. Nou, juist hier is natuurlijk die gigantische pech, maar... Maar ja, het ziet zelfs heel dicht bij elkaar. En één minder wedstrijd en dan zak je voort Kijk je net naar het vierde of Nee. vijfde plak. Dus dan nog een keer een minder wedstrijd en dan is het dag. ja. Ja, wij willen die middenwedstrijd zo lang mogelijk uitstellen. En gelukkig is er net Ja, komen. die Ik is bedoel, bij nee, je een heel Sansje lang. is er helemaal net min. Dus wat dat betreft hebben we die heel lang uitstellen Ja. kunnen. Wat kinderen uit nog beter bij je? Wat gaan we dan beter? Nou ja, joh, ik ben ervan overtuigd dat Scootje nog steeds sneller kan dan we nou zielen. En dat wij als bemanning ik nog beter willen kennen. Ik hoop en ik ga ervan uit dat de ploeg die nou op het Scootje zit, hoor hier ik de wedstrijd in zielt. En? Zit er wat? ja, ik denk Die ding bij hem ook een paar keer. Nou, dan hopen we wat nieuw materiaal te krijgen en dan moet het nog sneller Ja. kunnen. Ja. Maar dat team moet zitten blijven, maar dat moet nog wel... Ja, Je dan mag bloei je nog continu. beter team Ja, worden. dat bloei je continu aan schaven en prutsen en om het goed te krijgen. En op een gegeven moment komt het in de liedje dingen. En wij zijn nou zo vier dat we aan de liedje Je dingen bent daar onder de binnen. details staan. Ja. En dan ben je Dan druk ben met je maanden. vier. Ja. Maar Dirk, als justo dan ik naar alle mensen die aan boord binnen van ja, die zit op het goede plak of die zit daar en uiteindelijk moet ik daar misschien wel een oor hebben. Nee, dat zou Of wegen staat net zo Nee, al. absoluut. Nee, die ploegmeesten die we nou aan boord hebben, dat klikt enorm goed. Ja, ze zitten hier, Rick. Dus Ja. Ik durf niks over te zeggen. Maar het is net zo dat ik denk van nou, ik heb binnen in het zin komen op een wal. Ja, Nou, die precies. zoeken misschien wel beter op dat plakje pasje. Nee, dat giet net. We sturen net in van boord omdat we denken dat het nog beter is. Dan moeten we er gewoon voor zorgen dat diegene beter wordt die nou aan boord zit. Ja, dus bij hem kinderen ik nog wel dingen verhoor, toch? Want er is een kwarte periode gaan om het goed Nou te ja, doen. hetzelfde wat hij zei. Wij zelf, die kennen dat volle bed. Ja, wij zijn nog net helemaal 100%, 100 punten. Maar wat zijn dingen het best achterkant best van nou, dat moet oors? Ja, ik bedoel, ik zelf, onder wie sturen, dan, toen ik wel even zien, als hij achter me zit van de leidt er achter me. En we En hij nooit kan, op zien. nee, Nee, dat nooit lukt op wel, zien. wel. En dan zeg ik om het en dan zeg ik, oh god, dus ik ben goed onder wie. Dan ben ik denk ik die kinderen beter. Ik heb een heel naar voordek. Mijn zoon Sander die zit nog voor het eerst hier bij de vak als eerste man. En hij pakt het perfect op. Maar ja, natuurlijk, er gebeurde wel eens dingetjes van ja, ik denk van Sander, dat moet even oors. Nou, en dat heeft gewoon tiert nodig. Ja. Ik denk als dat we daar volgend hier mee bezig zijn, dan hebben we volgend hier gewoon een fantastisch voordek. Maar het moet wel even werken. Ja, en ga je hem er nou mooi terug? Of wordt dat dan later weer oppakt? Wil je hem zielen nog een skof terug? Ik Of is heb nou... geen idee hoe lang we nog zielen. Nee, Nee? nee, weet ik nog niet. Je hebt kruisen net de wedstrijd nog niet er nog binnen. Nou, de winnaars volgen meer toch? Nee, toch? Friese ook Ja. race toch? Die is er Ja, dan nog. die Die is er hebben nog. we er maar in. Maar je Ik moet trainen even- bijvoorbeeld net meer? Ja, wij zielen elke wedstrijd die er te zielen is, die zielen we mij. We hebben straks Friese hoekrace in de Lem en we hebben hier de Roekenpalrace nog. Amateurzielen doen we nog. Tja, dit vind ik wel bijzonder. Daar staat dat ze al je saist en dan saist nou, ik weet het net. Nee, ik weet het niet, maar ik krijg een nieuw beroep, hè? Ja, dat vast. Ja. Heeft de orenweekend nog vrij? Ja. En dan weer, Heb ik nog een weekend, denk ik. dan op skip. En dan gaat er... En dan tankst er een naai. Nou ja, dat moet ik allemaal in een pasje. Ik bedoel, Ja. die wedstrijd moet wel in mijn vrije weekend pasje. Want ik bedoel,
Nou, ik ben ook 2 of 3 weken aan scooters, maar ik heb wel 3 weken een ouderlosser aan boord. Ja. En die doet het net van niks. Nee, dus En, dat dus soort ik wil, dingen. Dat is het doel, de ik vind soms wel eens deze prima. week en ik hoe hoor. Ja, daar hebben we het genoeg goed aan. Ja. En ik ben bang dat we Van er nou net meer wel op uit de komen. grens. Ja, Ja, wel ja, uit ja. de grens. Ja. Nou, daar hebben we het takom hier dan weer over. Zeker. Zij is, want het SKS-kampioenschap is voorbij en hier zit er de kampioen en daar zit er de goeie nummer 2, twatsie in de punt. Poeh, ik ben er vroeger Mooi wel eens op zakken. gouden Ja. rondje, hè? Maar, De second. ja, En ja, dan mooi maar je al in de second kroos, hè? ja, Jong. ja, Hey, dat is ook zij leuk, is. hè? Dat Dat is ben ik echt de mooi. covering. Ja. Dat was net, joh. Dat was Ik net. wil je bedanken Ja. voor de komst hierheen. Mag ik hier niks zeggen? Ja. Morgen van nou 3 uur is het feest in de Jouweren. Joehoe. In de midstritten onder de jouwste toer, het Hoege Café het Hert. Ja, en Komt ruikt de het helemaal spanning aan, maak het spek leren. Dat weet ik haast wel Dan wil ik, zeker. dan wil ik Ja. even zeggen dat ik 14 dagen een geweldig eerlijk shield heb rijden. Dat is echt fantastisch. En ik moet zeggen, ik heb een heerlijke weekend gehad hier op de Batavier. Vanwege deze man, de matadoren van de Friese Marten. En vanwege dat hele team dat hier met mij together dat programma maakt. Super bedankt jongens, allereer. Morgen, IFKS, windkracht 2, Noordwest, 21 graden. De zwembroek in on. Een hele mooie junta wenske. Doeg!